jaren 70 was mijn opa conciërge bij een technische school. En toen hij met pensioen ging, kreeg hij deze fantastische trofee. Blijkbaar zette hij erg goede koffie. En ik moet de familienaam natuurlijk toch een beetje hoog houden, dus vandaar de naam Bruinfilm. Maar als ik de slogan zou gebruiken, de film was bruin van Bruinfilm, dan zou er iets niet helemaal goed zijn met de kleuren, denk ik. Alhoewel, sepia is natuurlijk een kleur die erg naar bruin neigt. En als je rood, blauw en groen samenvoegt, krijg je ook bruin. Maar daar vertel ik later meer over. Want waarom verkleuren films nou eigenlijk? De meeste Super 8 films die we zien, die zijn nog van goede kwaliteit. De kleuren blijven prachtig door de jaren heen. Maar er zitten ook wel eens prints bij. Dat zijn wat goedkopere films. Bijvoorbeeld souvenirfilms van vakantiebestemmingen. En die zijn knalrood geworden. Zoals deze bijvoorbeeld van Hawaii, The Enchanted Isle. Hawaii no Kaoi, meaning there's no place like Hawaii. The Aloha Tower is Hawaii. Dat kon je dan kopen op je vakantiebestemming en dan thuis nog op de projector zetten. En ja, leuk of niet. Nou, ze zijn dus niet echt rood geworden, maar blauw en groen zijn de kleuren die vervaagd zijn. Dus rood is de kleur die overblijft. Vandaar dat het ook faded films heet, of dye-fade films. En wat er dan precies gebeurt, dat kun je goed zien als ik bij een goede film deze twee kleuren verwijder. Ik zal het niet te ingewikkeld maken, maar bijvoorbeeld negatief film bestaat uit verschillende lagen. En elke laag is een kleur. En in dat geval is het cyaan, magenta en geel. En vaak ook nog zwart voor het contrast. Dat zijn complementaire kleuren en dat staat precies tegenover rood, groen en blauw, RGB. Je kunt het eigenlijk vergelijken met een inkt cartridge van een printer. Want als je RGB bij een printer zou gebruiken, dan krijg je bruin. Als je aan mooie kleuren in film denkt, dan denk je natuurlijk ook aan Technicolor. Dat ken je nog wel van de Walt Disney tekenfilms of Singing in the Rain of The Wizard of Oz. In de jaren 20 tot 50 werden films vaak in Technicolor geproduceerd. En Technicolor had dit probleem niet, omdat ze op 3 verschillende rollen film voor elke kleur filmden. En later werden die 3 rollen film samengevoegd tot een nieuwe print, zodat je het maximale rendement uit je dynamisch bereik haalde. En daardoor had je dus waanzinnige kleuren. Maar je kan je voorstellen dat het ontzettend duur was, dus moesten ze een alternatief verzinnen. Super 8 film is natuurlijk het meest gebruikt in de jaren 70. Maar bijvoorbeeld Eastman was niet zo heel best qua stabiliteit. Die kleuren die vervaagden snel. Eerst was cyaan aan de beurt, daarna geel en uiteindelijk ging magenta ook. Maar het goede nieuws is dat je in deze tijd met software toch behoorlijk goede kleurcorrectie kunt doen. En dan worden die vervaagde films toch wel weer naturel. Vaak lever ik in overleg met een klant een versie digitaal zoals de film is en eentje waar grading aan toegepast is, dus waar ik kleurcorrectie voor gedaan heb. En dan zul je zien dat het toch wel weer behoorlijk naturel wordt. Gelukkig maar. Dankjewel, tot de volgende keer. And here is fabulous Waikiki Beach, with Diamond Head as a background. Holiday magnet for pilgrims of pleasure from all over the world. Sun, sand, surf, and ukuleles.